Goedemiddag. Goedemiddag. Zouden jullie ook even de vuurtoren bekijken? Ja, helaas, hij is dicht. Ja, hè? Ja. Ja. Vandaag het net. Niks aan te doen. Want waren jullie hier even naartoe gekomen om binnen te kijken? Of? Nee, Nee, ik hoor. had al op internet gezien dat hij dicht was. Dus vandaar. Maar we dachten we gaan toch even kijken naar de vuurtoren. En is dit dan de eerste keer dat jullie hier komt? Bij de vuurtoren wel, ja. Op Ameland jaarlijks naar het rugby beachtoernooi. Maar ja, dat gaat natuurlijk ook niet door in verband met de corona. Maar dus ik ben regelmatig op Ameland geweest. Maar u komt hier normaal gesproken om rugby te spelen. Ja. Ja, dat is heel wat anders, maar dat is nu in september geloof ik weer, als het goed is. Maar heeft Ameland dan ook een rugbyteam? Ja, volgens mij hebben ze dan een beachteam wat ze samenstellen. En in hoeveel jaren komt u hier dan al om te rugbyen? Ja, ik ben denk ik een keer of 8 geweest. Dus, ja, dan is het opeens druk op Ameland. En was dat ook uw eerste kennismaking met Ameland? Ja. En dan, ja goed, doen alle teams uit Nederland en doen bijna mee. En uit Duitsland zitten er altijd nog wel teams bij. Dus het is ook nog een enigszins internationaal gebeuren. Dus ja, anders was dat over een paar weken weer geweest, maar nu even niet dan. Maar u, Zeker de moeite waard om dan ook eens te gaan filmen. Ja, nee, dat is echt super gaaf. Want dan hebben ze ja, iets van op het strand iets van 20 verschillende velden waar de teams dan spelen. Twee dagen lang. Dus